een liedje dat je blij maakt. Als je ooit de weg eens kwijtraakt en je goede bui het werk zaakt. Eyo. Alles is wit. Benen zijn wit, gezicht is wit, jurk wit, witte gimpen. En je plots alleen op straat staat met je koffers en je huisraad. Eyo, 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 reken op mij. Ik kom eraan en dan zing ik samen met jou. Nog niet heel Terwijl steady, we voor die spiegel staan. Potentieel. Er is Jongensstem, hele iemand die jongensstem, van je hè? houdt. Jij bent mooi, jij bent mooi. Mooi van binnen Mooi doen. en Ik van vind het leuk. buiten. Jij bent mooi, Ja? Ja. jij bent mooi. Eyo, eyo, eyo. Jij bent mooi, jij bent mooi. Blijf het zingen, blijf het fluiten. Jij bent mooi, jij bent Gordon, wil je mooi. even de knop drukken? Eyo, eyo, eyo. Jij bent mooi, jij bent mooi. Mooi van binnen en van buiten. Jij bent mooi, jij bent mooi. Eyo, eyo, eyo. Joke, Mooie, mooie, Ja. mooie mensen. kom erbij staan. Ja, Jij bent mooi, maar ook klein. Nu Ja, voel ik ineens. Ja, maar, klopt. Hey, pak van je hart. ja. Dat echt ging wel. goed. Ja, ik was zenuwachtig, maar Dat zijn ze allemaal. ja. Maar het ging al bij al goed. Ja. We dat gaan denk eens ik luisteren wel. naar de boksen. Nou, wij vonden het nogal wit. Alles was wit. Ja. Je gezicht was wit, je benen wit, gimpen wit, jurk wit. Ja. En ik dacht, oh god, ja, wat moet ik hiermee? Het goede nieuws, toen we je dan hoorden zingen, kwam er heel veel kleur. En misschien een hele stomme vraag, maar je haar zo kort, is dat een bewuste keuze? Dat heeft een reden. Ja, ik heb vorig jaar borstkanker gehad. En Oh, ik ben jeetje. al mijn haar verloren bij de chemo. Dus dit is Ah. het eerste wat is teruggegroeid. En ik vond Oh, het witte schat. passen bij het liedje van dat... Ja, weet je, dat weten wij. Wij Ja. weten dat helemaal niet. Oh. Maar ik vond het zo opvallend. Ik denk, zo'n meid van 23 met zulk kort haar. Ik vind het Ja. gaaf, hoor. Dank Ik vind het je. gaaf staan. Maar dat is wel een heel heftig verhaal. Dus, Wauw. Joke, maar wat een overwinning, hè? Ja. ja, Toch? Chapeau. En de manier waarop ze het vertelt, die is zo sterk. Echt, hè? En wat ik altijd heel gaaf vind, is dat die twee dames zo snel enthousiast Ja. worden. Want dat waren jullie wel. Ja, ik was al wel van in het begin, dacht ik van oké, alle noten waren er niet echt op. Maar ik vond er zeker een potentieel voor K3 in zitten. En ik vond het wel enthousiast en ik vond het ook een mooie boodschap. En ik voelde wel dat het klopte of zo. Ik vond je stem nog erg jong. Ik had niet het idee dat je 23 was toen ik je hoorde zingen. Nee, dat is waar. De boodschap die je wilde geven, die kwam wel binnen. En dat is natuurlijk, als je daar zelf in gelooft, kan je dat uitdragen. En dat voelde ik absoluut. En daarom ook dat ik dacht van ja, oké, gaan we gewoon drukken. Je hebt het waargemaakt. En ja, ik vind het te gek dat je hier sowieso staat. Ja, ik absoluut. ook. Echt Vind ik ook complimenten. echt super. Dank je wel. Joke, ik denk voor de boksen ben je sowieso al gewonnen. Maar je weet, dit is een wedstrijd. Dus Ja. we moeten kijken of het publiek het jou ook gunt Ja. dat jij op één van die stoelen terechtkomt. Zij konden sterren geven tussen 1 en 5. We gaan nu eens vragen hoeveel jij er krijgt. Ik geef je even mee dat op stoel 10 Lien zit. En die had er 352. Oké.